moeten echt beseffen dat dat onze hoofdtaak is als politicus. Hè. Ervoor te zorgen dat het geld van die 6 miljoen Vlamingen, die niet dagelijks volgen wat wij hier allemaal doen, die niet dagelijks naar Villa Politica of ter zaken kijken, nee, die vertrouwen ons gewoon, die hebben gestemd op ons, omdat ze geloven dat wij hier, 124 parlementsleden, hun geld, de helft van hun loon, goed gaan besteden. Dat is onze hoofdzakelijke taak en daar moeten we echt beter in doen. Om Margaret Thatcher te quoteren, het is heel gemakkelijk om andermans geld uit te geven, maar uiteindelijk kom je op het punt waar het andermans geld ook stopt. En dat moeten we veel kritischer bekijken. En daarom steun ik en mijn voltallige fractie, steunen wij dit decreet met heel veel enthousiasme. Er is al veel gezegd. Ik wil gewoon de collega van de VLD wat helpen, die wat moeite had met zijn spreekwoorden, maar ook met zijn citaten. Want als je Margaret Thatcher citeert, dan was dat eigenlijk de definitie van socialisme die u geciteerd heeft. En die leidde van het probleem met socialisme is dat er een dag komt waarop andermans geld ook op is. Hè? Dus dat hiervoor gebruiken, dat vond ik een beetje vreemd. Maar goed, Margaret Thatcher is hierbij in haar citaten toch op zijn minst in ere hersteld.